Ja, en wij zijn weer bij het scootjesiel. Ik ben in Eerlehuizen aangekomen. Ja, en dat is een heel breed wetter. Ja, dat ga ik op de radio. Ja, het is Vluizen. En ik zit hier naast mevrouw Joke. Joke hoe? Potma. Joke Potma. En Joke, ben je ook een scootjesiel? Nou, een volger. Ja, jij bent vlogger, maar ik ben een volger van het scootjes. En ben je ook nog op orenplakken geweest? Ja, juist er in Langwaar en op de Herne en in Grauw. Oh, ja, ben ik ook al geweest. Nou, nee, de Veenhoop net en Eernewouden net. Maar daar ben ik van jou geweest. Wat zei je? Daar ben ik van jou geweest. Oké. Maar toen had je het volgen op Friesland natuurlijk. Ja, maar dan woeg dan nog even zeggen net zoals baas die weer het kaatsen en dan die scootjesiel wordt helemaal weg. Dat was wel een beetje jammer, hè? Nou, een beetje jammer. Ik vond het heel jammer. Vooral voor lui die dan aan huis klusterd binnen of die niet de kans krijgen om het te volgen. Ja, dat is wel jammer, maar ja, die hebben niet vlog wel een jacket, hè? Dat wisten wij toen nog niet. Maar dat weet je nou wel. Ik zit het even op zitten. Maar waar lijkt er nou op? Nou, dat ken ik zo niet. Ik zal even mijn superieur vragen, ja? Jernewald. Ja, de woord lijkt wel op. Ja, hartstikke. Ah ja, ik zie het ook al. Ze komen hier mooi bij de tonnen langs. Ja, zeker. Ik zal ze samen een filmpje. Ja. Maar maak jou even een hele noffelijke scootsie daar wees Nou, je. ik joh van hetzelfde. Dankjewel. En, Nou, en als het nou weer op televisie misgaat, dan moet je maar een berichtje vleggen. Maar CH zonder T, echt de vlegje. hij komt in water. Op YouTube. Ja, joep. Precies. Oké. Nou, dankjewel mevrouw. Graag gedaan, hè? Fijne dag. Ontjen. Nou, dat wie hem. En nou maken we natuurlijk wel even de scootjessectie aanleggen, hè? Want we ben je natuurlijk net verneerd, hè? Tje, daar ben je zo. De scootjes. Ja. Maar ik ga even verder, want ik ben dichterbij en ik wil nog meer leuke mensen treffen. Hoi!